Hier in Westendorp dus geen onbekende, maar in Nederland gaat het ook goed, hè? Ja, ik heb, wat dat betreft heb ik gewoon leuk te werken. Hè? Ik bedoel, kijk, die top, de mensen meer dan 200 optredens per jaar, dat doe ik niet meer. Dat haal ik ook niet meer. Maar ik ben altijd ieder weekend wel weg. En ik doe iets wat ik zo leuk vind om te doen. Het is gewoon mijn lust en mijn leven. Maar de horeca helemaal aan de kant gezet. Ja, na 20 jaar heb ik... ik heb natuurlijk in 2013 ben ik getroffen door een brand in de zaak. En daarna is het eigenlijk nooit meer geworden wat ik echt graag had gewild. Dus de zaken van de hand gedaan en nu alleen nog maar muziek maken. 2013 dus een brand. Hoe was dat ontstaan, Johnny? Hij was aangestoken. Ja. En mijn zoon sliep nog op het moment. Die is ter nauwe nood aan de dood ontsnapt. Want die werd wakker terwijl de rook al in de slaapkamer stond. En er al geen elektriciteit meer was. Nou, dan weet je het wel. Dus dat was echt heel heftig. En dat heeft ook heel veel impact op mijn leven gehad. Eerlijk is eerlijk. Ja. Nee, dat geloof ik. Is de dader ooit gepakt? Nee. Een treurig verhaal, maar in Westendorp gaan we plezier maken. Zeker met Johnny en zijn single natuurlijk. Saufen, hè? Zuipen. Zuipen eens even door.